Nederland, het Koninkrijk, wordt meegenomen in de realisatie van dit museum. Vooral ook omdat de slavernij heeft niet plaatsgevonden in de Nederlandse steden. Slavernij heeft plaatsgevonden op de eilanden en in Suriname. En daarom is het des te belangrijker om daar ook in gesprek te gaan met de nazaten en andere mensen die hier interesse in hebben of hier graag input voor willen leveren. Dus wat er is gebeurd in 2018 heeft de gemeente Amsterdam een open call gedaan en gevraagd aan iedereen die wilde een plan in te dienen om eigenlijk een soort van voorverkenning te doen naar de mogelijkheden. 14 organisaties hebben zich daarvoor aangediend. 3 daarvan zijn uiteindelijk gevraagd om samen te werken en dat hebben ze gedaan. Dat waren onder andere het NINSE, misschien jullie wel bekend, maar ook Musea Zonder Muren en Easy Solutions. En dat zijn alle 3 organisaties die dat hebben gedaan vanuit hun eigen expertise. Dus kennis over het slavernijverleden, kennis over hoe je een museum maakt of kennis over sociaal-maatschappelijke issues. Maar wat ze ook hebben gedaan is focusgroepen oprichten. Dus ze hebben mensen betrokken vanuit de Afro-Caribische gemeenschap, invloedrijke mensen, maar ook kunstenaars, historici, om meer informatie op te halen om dit plan eigenlijk te kunnen maken. Nou, dat plan is in 2021 overhandigd aan de burgemeester van Amsterdam en de 2 verantwoordelijke wethouders, maar ook de minister van Cultuur toentertijd. En dat was echt een mijlpaal. Want dit is het framework voor hoe dat museum er uiteindelijk uit moet komen te zien. Collega Peggy Brandon zal daar later nog wat meer over vertellen. Maar ook de titel van het rapport zette eigenlijk de toon. Met de kracht van de voorouders. Dat is dus waar dit museum voor staat. Dan ben je er nog niet. Je moet ook invulling geven aan die gesprekken die je uiteindelijk wil voeren om het museum echt concreter te kunnen maken. En die expertise, die zochten we eigenlijk buiten de muren van de gemeentelijke organisatie. Dat hadden we niet in huis, dus we gingen op zoek naar iemand die een museum kan bouwen. Iemand die communities kan bouwen. Iemand die verstand heeft van letterlijk een gebouw bouwen. En toen zijn we gelukkig terechtgekomen bij Peggy Brandon en bij John Leerdam. Zoals John net aangaf, ook nog een 3e kwartiermaker, David Brandwacht, die verantwoordelijk is voor het realiseren van het gebouw. En nu gaan we een volgende fase in, de fase van gesprek, dialoog, ophalen, luisteren en kijken hoe we uiteindelijk een mooi netwerkmuseum kunnen bouwen. Wat recht doet aan deze periode in de geschiedenis.